Hoe snijd je een pomelo? Leg de pomelo dwars op de snijplank. Snij nu de bovenkant van de pomelo eraf. Snij nu van boven naar beneden ongeveer een centimeter diep de schil in. Doe dit een aantal keer, zodat je de schil er zo makkelijk af kan halen. Trek dan de schil eraf. Leg de pomelo weer dwars op de snijplank en snijd de bovenkant van het vruchtvlees eraf. Zet de vrucht weer rechtop en snijd nu van boven naar beneden de witte velletjes van het vruchtvlees af. Gebruik nu je handen om de pomelo open te trekken. Haal het vruchtvlees tussen de velletjes vandaan. Nu is de pomelo klaar om gegeten te worden. Eet smakelijk!